door. Ja. De geitenkermis is een traditie sinds 1685 en er zijn twee versies over wat het eigenlijk precies inhult. Maar de enigste goede versie die wij er eigenlijk van gemaakt hebben, is het eigenlijk evengoed wel een offerfeest. Een offerfeest voor de mensen eigenlijk die op de landerijen werkten vroeger, voor de notabelen. En die wil je dan in de winter, met de winterkermis, een traditioneel maal eigenlijk voorbereiden. En dat was de geitenmaaltijd. Ja, haalde je dat ding goed voor als jongen. Hey, de knukjes rammelen al een beetje, hè? Vroeger waren de mensen nog wat armer en toen waren ze veel meer geiten. Toen waren er nog geen koeien of varkens. De geit was eigenlijk het meest voorradig en daarom werd de geit eigenlijk geslacht. Ja, dat was ook jou meegedaan. Wil ze maar alcohol hebben? Ja, precies wel. We hebben er dit jaar een beetje een thema aan verbonden. Dus we hebben nog een vluchtelingengezin hier uitgenodigd om hier mee te komen eten. Omdat die mensen die willen eigenlijk ook in de gemeenschap bij betrokken worden. En via bestuur en vluchtelingenwerk hebben we die uit kunnen nodigen. En die komen vanavond hier ook mee eten. Komt goed.